Wij zien Jill en Anne en ons liedje heet De Vastelovend gij weer slagen. Vroeger wie ik klein was, zat man al de muziek aan. De zand van Vastelovend trok mij al meteen aan. Wij vingen dat ons pap Wim Grijn de 2 keertjes voor het P&M Liedjesfestival verdient, omdat hij Als het zingen het geleerd. en omdat hij 2 keer 11 jaar geleden in Bree het Liedjesfestival gewonnen heeft. Nou, wie weet. Wim Grijn. Hij woont hier. We gaan aanbellen en kijken of we hem kunnen verrassen. Hoi. Goedenavond samen. Hoi. We zijn van Omroep P&M met All You Need is Vastelovend. Kijk. Ben jij Wim? Ja, alsjeblieft. Ja. Mogen we binnenkomen? Natuurlijk, kom binnen. Welkom. Dankjewel. Pap, die steunt ons natuurlijk met alles, met de carnaval met name, en sowieso met alles. Maar hij hoort net zoveel van de Vastelovend als wij. Dus ja, dat is kei trots op ons. En wij zien natuurlijk ook kei trots op hem. Ja, we zijn hier met Omroep P&M met All You Need is Vastelovend. En Ja. er is iemand, of eigenlijk 2 iemanden, die jou heel graag een fijne avond willen bezorgen in 2019. Nou, spannend. Ik ben benieuwd. Heb je enig idee wie dat zou kunnen zijn en waarom? Nou, ik heb al een paar ideeën, maar zelf jaar zit ik er heel ver langs, dus ik zeg liever niks. Nee? Nee. Het komt wel dichtbij. Het heeft te maken met de Vastelovend. Ja, dat heb ik begrepen, ja. Familie misschien. Ja, juist het. Wordt al warmer. Ja, ik denk dat de dochters. Ja, precies. Ja. Jill en Anne die zeiden van ja, ons pap en Marion die moeten daar gewoon bij zijn. Dus bij deze. Nou, fijn, dankjewel. Graag gedaan. Dankjewel. Zo zing ik mijn solo.